Ekran! Ekranen geef dich op, als warende waar. Hey, kommt ran mit mir! Hier reden wir über wo wir kennen mit Gott durch das Leben ranen. Met Junt S. Eduard Giesbrecht. Weet wohan. Welkom, lieve vrienden. Welkom zu het programma Ekran. Dankeschön, dass du von dir war die Radio eingeschaltet hast, oder YouTube angemerkt hast, oder Television, wo immer du uns von dir zugeschickt hast. Mochtest du gerade sehen, erfahren von dir. Und von dir haben wir hier Enrique Peters eingeladen. Dankeschön, dass du ja gesagt hast. Du hast weit gefordert, dass du von dir hier sein. Und Dankeschön für die Bemühung, dass du hier angekommen bist. Und dass du von dir was in Zeugnis vertellen. Ich möchte dir gerade sehen, wünschen, wenn du das vertellen lässt. En dat kan voor God zijn eer zijn. Welkom hier. Dankzij. Ja, ik mocht een klein beetje vertellen van mijn leven. Waar ik Jezus kennengelernt en ik kom van, ik ben geboren in Bolivia, in San Jose. Ik kom van de Kenie en ik was 17 jaar toen ik door verloren daar. En dan leer ik Las Palmas kennen. En dan woonde ik door de jugend. Zijn de messen jaar de jugend gewoond door en dan over dan werd de radio eingezien, Radio Transmundial. En toen leerde ik Jezus kennen. Toen was een vriend, der deelt met waar hij Jezus had geleerd en zo weer. En dan zei ik wil dat ook doen. Dan zei hij, dat kost die van der doen. Nou, dan wil ik dat ook doen. En dan zei hij, dan kom met me met en dan wil ik voor die beten en dan wil ik die Jezus leiden, zegt hij. En oké. Dan irgendwann sie fertig sind, dann hat mich zum Jesus kommen. Und dort wird mir was nicht für mich, aber ich schaffe den Zeit in San Julián. Und ich hatte den Weg, einen sehr schönen Weg. Und da waren viele Dinge, die ich noch nicht verstehen können, wo ich nicht wusste, was anging oder was das bedeuten würde, aber Luther sind da viele Schwierigkeiten im Leben gekommen. Wo der Feind versegnet hat, wo der in Travas leicht, in Fletschers Schmerzen, wo er versägt, dass er den einmal wo er Tränen lacht. Aber sind Tiden gewesen, wo ich sein gefallen, aber ich war dann abgekommen. Ja. Und das ist wunderschön. Dat is wichtig, wanneer einer fallen dat, dat einer wahre napkommt dat, en dat einer nicht zu ihnen blieben dat. En wanneer ik eenmaal kon teruggaan, een klein beetje terug, als u den dag doet waar Jezus kennenleren deed, wie dat op een grote verzameling, of wie dat plus met een persoon taub, of wo wie dat doet? Wir waren meine Freunde, wir waren erst von 10 Freunden, was wir waren, aber er ging mit mir apart. Okay. Ja, er ging mit mir apart und sind fertig und du helpt mir an. En hij erklären Ja, wat de erklärung en bet voor mij en ik zei het gebed nu en hij leidt me niet juist niks en dat wil ik dan mee beginnen. Wow, dat hört sich sehr schön, wat u, ik glaube, jeder Person hat eine verschiedene Geschichte, wo er bei den Punkt kommt, wo Jesus in das Leben dann kommen wird. Und nur dem Punkt erst du einmal ein anderes Leben. Und kriegst du es jetzt, du fällt man vielleicht nochmal war nähen, oder man fällt doll. Aber wir können einmal war Abstunde und Gott ja von seiner Möglichkeit. Was hast du dann wieder erfahren von dem? Ich bleib bei ihm zu Jugend, wir waren zu Jugend und wir gingen wieder und dann lehre ich meine Frau kennen. Als wenn Gott das geführt hat, dass ich kennenlernen. Ich habe gesagt, ein Größ, ich habe gesehen hat. Das ist bloß durch den Spuß. Okay. Ja, und bueno, ich lehre ich kennen und wir haben uns befreit. En han een zeer schijn leven. En dat met hem zijn, zij gelooft ook aan God. En ik weet niet of ze dan bekeerd was, deswegen is 20 jaar geleden, maar Luther kwam zo naar Jezus. En nu heb je ook al kinderen over hem gekregen? Ja, ik heb 2 jongens en dat is ook een zee. So, en voor die wat am nicht kennen, oder ook niet vielleicht von Bolivien zijn, wat ons van onabends toe checken, oder toe hier. Wie kennen uns sehr gut, wie eine Top, neuen Momente wie Top und ich als Jugendleiter schaffe, wieder eine uns gegenseitig helfen. Und wo kommt es dazu, dass du so dort kommst, oder wo kommst du auf die Idee, oder wo führt Gott dort? Ja, ich will dann Luther Tietze, ich sagte, komm mal
proeven im Leben. En er waren viele Troubles im Leben. En ik verstand dat niet, ik kon het niet verstaan en ik liet me wegleiden. En dan kwam er een tijd, ik schafte met een groep en ik bij die was 3 jaar, dat ik niet te kwijt woont. Dat was de mensen, dat waren de dame mensen. En ik verstond het altijd niet. En ik bette God en ik vroeg immer, wat zal ik doen, wat kan ik doen, wat kan ik dat doen en waarom is dit? Ik reclame het bloos niet, ik vroeg niet hem roet, ik reclame het bloos. En dan eenmaal zei Gott zu mir, die weet je, zei Gott, waarom verrast je? Immer wat zal ik doen, wat doe ik, waarom? Die weet je, Gott. En eenmaal in de nacht, dan droomde ik wo ik met Jezus trafen had. Ik sliep en eenmaal dan had ik een droom, ik ging tegen de wiste. Ik kon niet, ik chande niet wat ik ging rondging, wat mij tegen de wiste leidde, ik chande hem niet. Ik weet niet waarom ik in zijn ging rondgaan. Maar ik chande niet. Dan kwam er een punt waar ik meid weer. Mijn dorst, mijn honger. Ik kon niet weer gaan. Dan zag ik mijn doel. En dan zei ik abtreten, dan zei Jezus voor mij. Wie ik in een huis ben, dan zei Jezus voor mij. Dan checkte hij mij ganz vriendelijk aan en zei hij mij, ik zal de rechter deel opmerken. Dan zei hij mij, merk de rechter deel op, dan was je ving. Dan stond ik op en dan checkte de rechter deel uit. En dan zag ik door een grote puddel. En dan zag ik schmacken af. Ik kan nog komen, dat we bloos een water en gras wat we weer. En dat zag ik een beetje gewöhnlich smaak. Beetje gewöhnlich. Dat water dat is zo klar. Ik ga niet weten omdat ik spreken hoe klar dat water weer. En dan val ik dood voor vrede en schneid me ver aan en dan zegt hij wat mij. Checkt me waar ganz vriendelijk aan en zegt hij mij, merkt er achter die op, dan was die ving. Dan stond ik waar en checkte dan weer nach einmal. En dan zag ik dat, ik kon het niet verstaan, ik wollte dat zeggen, maar dan zag ik dat ik de strijdende met Jezus, die weer een paar stuk wilde om daar zitten met Jezus te helpen. En Jezus zat op Englisch en dan zag ik dat die spazierden met Jezus. Ik weet niet of ik toen gestreden had, maar die reden met Jezus. En Jezus kijkt niet zo en merkte die op. En even nemen we kijk op. Dan kan ik dat niet verstaan, wanneer die dat weer. Maar dan Luther is mir klar geworden, wanneer die dat weer wat ik zo meer. Dat wie nicht der wat ik zal opmerken, niet de haltende der wat ik zal opmerken. Ik zal mijn hart opmerken. Ik zal deze der opmerken, de rechter der opmerken voor Jezus. Dat hij mijn leven wat regeren kan. Nou hoe ik ving. Zoals hij zegt, we een meet hem, die vindt vrede. En we zullen die los aangeven. Hij wil ons die opnemen. Dat we vrij zijn. En dat is wat dat meint, wo hij te mij zegt, ik zal de rechter der opmerken. Ik zal mijn hart opmerken, dat hij wat aan kan. Ik had mij thuis gemerkt. En ik wil gaan, ik zal mijn hart opmerken dat hij waar kan her zijn in mijn leven. Nee? En dan deed ik dat. En dan werk wat ik dan met den droom ging. Ik kon niet verstaan. Ik dacht, ik moet naar huis fahren, ik moet mijn vrienden vertellen, dan moet mijn droom vielleicht weg zijn. Nee? Maar dat weer niet. Ik vertel haar den droom en dan ben ik den verteld had, dan spaziert ben ik het zeven en ze ging dan wat anders doen. En ik treed me op een boek in bad en daar ik me ganz touw en er kon voorstaan. Ik kon het niet verstaan. En ze ging de weg daar en weer en dan kom ik weer op een campo. Nou wil ik slopen, maar ik kon niet slopen. Maar weer een droom. En ik wil een droom weg, ik wil los, ik wil mal van den droom vrij zijn. En dan eenmaal kwam er een stem die zei te mij, Hendrik, want du dit laatste een nacht was gestorven. Weet je hoe die was zijn? Nou weer een andere zei te mij, weet je die was gestorven? Du was je niet angst van, du was niet gestorven. En de andere stem die waar zijn lijf toeleg, in zijn naad, zwaar, zei te mij, best u die zeggen. Wanneer die niet zeggen best die zeggen, wanneer die was gestorven, best die dan zeggen, wo die was aankomen. Dan de andere zei, waarom die was niet gestorven. Dann dürfte nicht, dass die gestorben war. Du darfst dir nicht Angst vor haben. Und dann einmal dann stand ich ab, dann sagte ich, Find, du hast einen Eng. Maar die ist dort eng. Du hast mich im Frieden zu lassen und ich kann nicht, Jesus merkt dir auch, was Jesus was ich zu lassen. Und dann knallte ich mich besieden Bar an, dann habe ich gebetet und ich fragte Jesus um Vergebung.
En ik vroeg dat hij waar hij mijn hart aankomen en mijn leven zijn. En nu heb ik me van freshen op en dan vond ik vrede. Dan kan ik slopen en ik had 2 stunden slopen, dan had ik me fijn gevrijfd. Dat ik al lang niet meer hoorde. En ik had vrede. En ik had vrede en de mensen, jongens, de arbeid alles vroeg me, wat me weer, ik ze moet weer op te doen. Dan vertel ik dat. En ik dat wat doet immer hot bollen en ik wir ganz zijn normaal allemaal. Ja, dat is normaal arbeiten dan alles aan hier. Ja, en bueno, en dan zij spitakelden over mij, ze lachten over mij en wat waren morgen, wat waren bollen. Ja, ik zei, ik wil niet zijn, ik maar waar. Dus ik zei, du hast de vriend, het eerste wat de macht, niet waar ganz te nemen. En ik zei, ik wil niet meer zijn, niet meer waar. Op een juiste noem zei ik wil niet meer. En Luda dan de eerste tijdje komen, ik had het waar geproefd. En dat vind ik, dat houdt niet aan. Dat was dus van, ik word een papier aan gekauft. En dat had geen aanhoud meer dat ik dat deed. Ik was te God en ik zei, vergeef me en houd me dat ik dat niet meer durf doen. Ik zei, ik wil dat niet meer. Ik wil het niet meer, ik bruk dat niet meer. En die noemen en die kracht durf ik dat niet meer doen. En dan beten we aan over dat, want dat zien wel weer dat we eerst willen met houden, verlangen weer dat we willen vielleicht eerst met jou met houden, maar dat we eerst willen dan komen, wo we kunnen en zijn arbeid met houden. En dat die een paar maanden dan voelen ze me, en dat we dan, wo die dan met een jongenkampement aanlopen, een paar maanden treden in Katoka. En dat verder dan vroegen ze me als ik wil met houden zingen in de kerk. En dat ik zing in een zingergroep. Zo een paar maanden nu, zoals 3 had me eigenlijk omdat ik die houden daar als met houden en de segunda parte de lieder is. Ik ben God dankbaar daarvoor. En zie, en dat is dan waar ik dan bij het kwam, waar ik dan die naïve aan te zijn. Wo we het helpen arbeiden. Ja, wo we het helpen arbeiden krijgen. En nu denk ik ben hier nu ontsteld niet gewaard, dus weet ik ben hier nu ontsteld bloß eenmaal en alle andere werk. En dat we nu ook, wenn ik daar schaffen daar, en dat we zo weit, en ik weer ganz allein. So, und dann kann ich das Wahre nicht verstehen. Woran bin ich hier? Ich kann das alles nicht verstehen. Was nu? Warum ich nu muss so weit sein, wo ich nicht mehr zu jung bin, nicht zu stark, und ich habe ein paar Mal das Leben ansehen, und ich kann das nicht verstehen. Sondern weil ich weiter anfangen zu grenzen. Und dann einmal dann haben wir eine Botschaft. Wo die Botschaft, die wir von Kolosser Kapitel 4, Vers 4, gleich 1, Vers 3, wo Paulus im Karsel war und er hat von Gott loben, zu preisen im Bett gehabt, war, dass er seine Haut mehr und Wahrheit mehr, wo dort Evangelium ging zu predigen. So, und du warst mir das klar. Paulus im Karsel hat wir nicht vergrenzt. Er war Gott dankbar, dass er da war. Und dass er kann, er bet Gott nach und er lobt Gott dafür, dass er da war. Und dass Gott am Wurden der mehr, wo er nicht kann, dass er Evangelium da predigen kann. Und dann fällt mir das bei. Und du dacht mir das auf. Gott weiß, wo er mich dort sind. Er will mich dort haben. Er wusste, dass Gott nicht, wo ein paar sind, der nicht in der Kirche sind, wo er die und sind. Aber er will mich dort haben. Er sagt, dass du wirst ein Menschen, du wirst das nicht, dass das Evangelium das hören wir. So, und dann der Weg kann viel mehr tun. Ich will mir meist nicht die anderen reden, nicht? Da einmal fällt mir das bei und denke mir das so. Wenn die nicht blöd sind und wenn die sich nicht schämen, der unschammt leben und dort leben, wo sie führen dann. Wenn die sich nicht schämen, dort, woran wo ich mich schämen mit Jesus Christus, wer mein Rader ist. Woran wo ich mich schämen, dann leide ich ihm vor. Wow. Vielen Dank schön. Ik glaube, we nog lang vertalen kunnen en veel dank ook dat met te delen dat we kunnen Jezus komen. Overleid als onze tijd ganz te eng van jou. Onze 15 minuten waren eens maar zeer hartspetsig. So ik mag die Gott sehen wensen. Bis das nächste Mal. Dankeschön. Das Programm wird in Bolivien produziert. Wenn du Fragen oder ein Thema hast, dann schreib uns nur ans Facebook von Ekran oder schreib uns ein E-Mail nur ekran@gmail.com.